De 15-jarige Marlon Brouwer uit Voorschoten heeft gisteren bijna 7000 euro ingezameld voor het goede doel. Het geld gaat naar onderzoek voor de auto-immuunziekte multiple sclerose. Ze moest er wel wat voor doen. 100 kilometer roeien. Marlon is woensdag één van de 844 deelnemers aan de ringvaartregatta van Leidendorp via Haarlem naar Delft. Ze is met haar 15 jaar de jongste en heeft voor deze race nooit verder dan 60 kilometer geroeid. De day after is ze dan ook uitgeput. Tot de helft had ik echt zoiets van, jongens, waar ben ik in vredesnaam aan begonnen? En na die helft kon ik aftellen. Toen was het oké. Nu moet ik moet nog 40 kilometer, ik moet nog 30 kilometer. Oké, de laatste 20 kilometer, weet je, dat soort dingetjes. Maar de eerste 40 kilometer, die waren echt een hel. Belangrijkste drijfveer is het goede doel, onderzoek voor MS. Marlon weet er sinds 2009 alles vanaf. Haar moeder leidt sindsdien aan de ziekte waar nog steeds geen medicijn voor is. Het is veel te complex. Ze denken gewoon dat er heel veel factoren van invloed zijn op MS. En dan toch voornamelijk dat progressieve MS. Belangrijkste klachten zijn vermoeidheid en pijn. Een beetje zoals Marlon zich nu voelt, na 100 kilometer roeien. Ik ben nu moe in mijn hoofd, zeg maar. En ik denk dat mijn moeder dat ook wel heeft, maar ook dat ze echt moe is in haar lichaam. Dat het echt allemaal zwaar is en zo. Bij Marlon, die voelt zich eind van deze week, denk ik, alweer veel beterder. En bij mij is het veel frequenter aanwezig. Het wordt niet beter? Nee, het wordt alleen maar slechter, want ik heb progressieve MS. Uitzicht op een medicijn is er nog niet, maar goed nieuws voor het onderzoek naar MS. Want waarschijnlijk heeft Marlon nog meer geld ingezameld. Want er zijn allemaal mensen die hebben gezegd van, joh, maar een euro per kilometer. Omdat ze dachten dat ik het niet zou redden. Mm-hmm. En nou ja, ik heb het wel gered. Dus die euro per kilometer, die komen er nog allemaal bij. En deze powernap heeft Marlon dan ook meer dan verdiend.